Welkom aan boord van de Asmara, de Goethe-reis, deel 2. Jullie hebben misschien op de vorige video gezien of gehoord of gelezen dat Helga, mijn opstapster, de Duitse dame, dat die de dag na Pasen is opgestapt. Vooraf had ze al aangegeven niet meer verder mee te willen en ook niet door het Goethe-kanaal. Een behoorlijke tegenslag voor mij, want ook financieel gezien, zij zou bijdragen aan de dieselkosten voor het kanaal en aan de doorgangticket voor het kanaal. Maar goed, het is niet anders. Zij heeft haar wens aangegeven en ik respecteer dat. Zij is op de fiets doorgegaan naar Grauw en heeft daar weer de trein teruggenomen naar Aken, waar ze woont. Inmiddels heb ik het olieprobleem nog steeds niet onder de knie. Dat betekent dat ik ook de oliedruksensor inmiddels besteld heb. Op donderdag de 13e moet ik gaan wachten op het pakje van de oliedruksensor. Ik besluit dat niet meer in Sneek te blijven doen, want het wordt me te duur. Dus ik ga buiten in de Haukersloot bij Sneek ga ik aan de Markriet liggen in afwachting van de melding dat mijn pakje voor de oliedrukmeter binnen is. Op zaterdag 15/4 kan ik het pakje ophalen in Sneek en vervolgens mijn weg weer in de richting van het Sneekermeer. Het Sneekermeer die ik naar de oostkant toe vaar, waar ik aan de Markriet ga liggen om daar in alle rust en ruimte de oliedruksensor te gaan verwisselen. Nou, daar ben ik aangemeerd. Mooi plekje. Veel harde wind nog. Vervelend weer nog steeds. Ik heb uiteindelijk ergens op de 18e, dat is een dinsdag, de oliedrukmeter geïnstalleerd. Maar het gekke ding bleef, de oliedruk gaf die goed aan overigens, 4 bar. Maar vond ik wel erg hoog trouwens, maar goed. Dat is geen, volgens die monteur die ik daarover gesproken had, normaal te zijn. Maar de rode lamp van de oliedrukschakelaar en de bijbehorende buzzer, die bleef ook maar screamen en schreeuwen. Dus uiteindelijk heb ik maar besloten, call it a day en morgen maar weer even verder kijken. De volgende dag hoor ik een vreemd geluid buiten en ik ga kijken wat er aan de hand is. En ik heb een hele grote vlag van Martinair aan mijn grootzeil hangen. En die had kans gezien bij draaiende wind om mijn windmolen te grijpen. Of misschien moet ik het andersom zeggen. Misschien heeft mijn windmolen mijn vlag gegrepen. Maar in ieder geval, hij was niet goed. Dus ik heb de zaak gestreken en er zat een fikse winkelhaak in die mooie hele grote vlag die ik had. Nou, dat kon er ook nog wel bij. Op de 19e ga ik nog eens weer naar mijn oliedrukprobleem kijken. En ik kom er toch niet uit. Ik bel weer met Schifvaart in Minnertsga in Friesland. Om te overleggen van jongens, luister nou even. Hoe zit dit nu? Want ik kom er niet uit. Nou, uiteindelijk zegt de monteur waar ik mee sprak. Waar lig je ergens met je boot? Ik zeg nou, ik lig nu aan de oostkant van het Sneekermeer. Hij zegt, kun je naar Sneek toe komen? Ik zeg ja, dat is geen probleem. Dan vaar ik nu naar Sneek toe. Oké. We zullen een tijd afspreken? Zeg, ja, tijd afgesproken. 12:30 in Sneek, prima. Dus ik maak los van mijn Markriet aan de oostkant van het Sneekermeer. De wind was inmiddels lekker, 7 boven. Maar dat boeide me allemaal niet zo. Op het moment dat ik wegvoer en ik kijk op mijn plotter nadat ik los ben en de automaat weer ingesteld dat ik op autopilot ging varen, bleek dat ik mijn hele schip niet meer zag op de plotter. Ik denk, wat is er nou weer aan de hand? En die gaf een waarschuwing, geen GPS. Geen GPS, wat is dit nou weer voor een onzin? Nou, kijken, zoeken in de plotter. Uiteindelijk kom ik een instelling tegen, interne GPS. Die stond uit, want ik heb een externe GPS. Dus ik schakelde interne GPS aan. En ik had, ja hoor, alles weer terug. Ik zag mijn bootje weer, ik wist precies weer waar ik voer. Ik denk, nou leuk. Maar dat is niet goed, want de externe GPS doet het dus niet.
gebeld met Rimare in Sneek. Die zit ook in de Haukersloot. Rimare in Sneek aan de telefoon gekregen. Probleem uitgelegd. En die zeiden tegen mij van ja, dat kunnen we toch zo niet beoordelen. Ik zeg, is het een probleem als ik alleen met de interne GPS blijf varen? Nee, maar die zit binnen en die kan wel eens minder ontvangst hebben dan de GPS die buiten zit. Dus daar moet je rekening. Ik zeg, ja, oké. Ik zeg, kunnen jullie er wat mee doen? Kan ik bij jullie een afspraak? Kan ik bij jullie langskomen? Nou, daar hebben we helemaal geen mogelijkheid voor momenteel. De eerstvolgende mogelijkheid is pas in juni. Ik zeg, juni? Dan moet ik al voor het Keuterkanaal liggen. Ik zeg, nee, dat gaat er niet worden. Nou, ik ga het wel proberen met de interne. En dan heb ik nog een computer met een GPSje. Dus ik hoop dat ik dan altijd nog weet waar ik vaar. Want dat is toch wel erg belangrijk om dat te weten. Dus inmiddels ben ik aangekomen in Sneek. De monteur is aan boord gestapt. En die is gaan zoeken. Die is gaan kijken. En uiteindelijk kon hij er ook niet uitkomen. Totdat hij nog eens een keer ging kijken. Uiteindelijk heeft de monteur 3 uur is die bezig geweest. En die zegt, hé, er zit hier nog een schakelaar, een oliedruk schakelaar alleen. Dat is zo'n klein dopje, zo'n heel klein dingetje wat in het motorblok zit. Terwijl mijn sensor heeft 2 aansluitingen. 1 voor de schakelaar, die dus ook meet. En 1 voor de signaal voor de meter. Nou, de meter doet het dus goed. Ja, zegt hij. En die is kapot, want die heb ik doorgemeten. Die kleine oliedrukschakelaar die verstopt zat onder de dynamo, die ik ook nooit gezien heb, die was kapot. Hij zegt, als ik een stekkertje eraf trek, dan doet de hele zaak het gewoon weer. Ik zeg, wat een stelletje eikels. Wie heeft dat in godsnaam zo in elkaar geflanst? Maar goed, hij klaar, hij naar huis, ik 300 euro lichter. Hoppatee, zo, ook weer klaar. Olieprobleem opgelost. Dan heb ik tijdens dat verhaal, overigens dat ik nog voordat hij bij mij kwam, aan de telefoon nog even met hem overlegd. Toen wilde ik hem nog even laten zien via mijn telefoon en laten horen wat er aan de hand was. En ik start mijn motor even quasi, zo even lekker. Terwijl ik mijn oliedruksensor eruit geschroefd had uit het motorblok. Dus die motor heeft nog geen minuut gedraaid dat ik hem weer uitzette. En toen dacht ik, oh shit, er zat geen oliedruksensor in het olieblok. Dus ik ga in de machinekamer kijken. Ongeveer 4 liter olie, zwarte olie, wat de bilg ingespoten is aan alle kanten. De hele donderse boel onder de dikke olie. Ik denk, oh, ook dat nog. Wat kan je toch allemaal lekker beleven aan een boot. Hè? Dat is gewoon never a dull moment, hè, zeggen ze dan. Nou, ik ben dus een dag bezig geweest om die hele zooi op te ruimen en schoon te maken en schoon te poetsen. En uiteindelijk ben ik dus op de 20ste ben ik donderdag lag ik nog inmiddels weer buiten Sneek. En heb ik nieuwe olie besteld, want ik heb zoveel moeten bijvullen dat ik niet meer genoeg olie had om bij te vullen. Ik heb mijn vlag in reparatie gegeven in Sneek. Ik had inmiddels een printje wilde ik printen aan boord. En ik had geen zwarte inkt meer, terwijl ik allerlei inktsoorten nog in voorraad had. Dus ook een nieuwe inkt besteld voor mijn printer. Nou, dat kan ik allemaal ophalen op zaterdag. Dus aanstaande zaterdag op 22 april hoop ik mijn 3 laatste pakjes te gaan ophalen. En dan hoop ik toch in godsnaam dat het nou allemaal een keer voorbij is. Want ik word er nou een beetje gallies van. Ik wens jullie nog een genot met het kijken naar dit helaas korte stukje video. Want qua reis ben ik eigenlijk geen ene donder opgeschoten. Maar geniet daarvan. En ik hoop dat jullie mij zouden willen steunen financieel. Want de bodem van mijn budget is al lang bereikt. En ik begin in het rood te lopen. Dus dan zou ik mijn reis moeten gaan stoppen. En dat willen we niet. Op asmara.cc aan de rechterkant van mijn homepagina zie je een blauwe widget staan met een donatie. Elk tientje, elke 5 euro, alles is welkom. Vele handen maken licht werk, zeggen ze wel eens. Dus ik hoop op jullie support en steun. Veel plezier met kijken en tot de volgende video.